8 punten winnen op de tennisbaan kun je het 10.000 euro opsmieten. In Huddegriep hebben ze het One Point Tournament organiseren. Daar doen we 256 tennissers om mij. Maar als die 1 punt verliest, kies naar huis. Ja, uniek idee. Maar eigenlijk een beetje gestolen. Dus beter goed gejat dan slecht bedacht. En in dit geval komt het overwaaien uit China. Wij willen een beetje nabootsen wat professionals altijd ervaren. Oftewel centekort. De spanning als het publiek naar jou kijkt. En als amateur heb je daar geen weet van. Heb je geen idee wat er op je afkomt. En als er dan een punt is, waarbij een wedstrijd is, waarbij elk punt een matchpoint is, ja, dan heb je de spanning enorm. En dat wilden we nabootsen. In deze tweede editie wie ik plak voor een bennenwedstrijd. Ik daar Jilde, verliest het punt, dan lijst eruit. Nou, ik heb 1 wedstrijd gespeeld. Alleen die wedstrijd ging wel goed. Het was een lange rally en ik heb de andere laten sferen. En ja, maar ze sloeg gewoon op de laatste goede bal en daar kon ik niet bij. Ja, natuurlijk. Je hebt iedereen doet mee. Je hebt van iemand die misschien net een jaartje tennis tot iemand die dan al bijna zijn hele leven tennis. Dus het kan van alles gebeuren ook. Ja, normaal speel je een hele wedstrijd. Hoe is het dan om voor 1 punt te spelen? Ja, dat is wel raar, want kijk, degene waar je tegenover staat kan ook een dubbele fout slaan en dan is het ook gelijk klaar. Ja, je speelt een stuk voorzichtiger. Want het is natuurlijk al stom als je eruit gaat. Maar ja, het gebeurt gewoon. De winnaar bij de volwassenen gaat dus mij een jildbedrag naar huis. De winnaar bij de band mij naar Disneyland Parijs. Uit.